Verder niet naar boven steken. Andere been lang. En je wisselt. En 1. En ontspan. Heerlijk, ontspannen. En ik ben graag buiten in de natuur. En ik vind het een fantastische combi van inspanning en ontspanning. Nou, echt een hele unieke ervaring moet ik zeggen. Balans is natuurlijk op het water heel anders dan wanneer dat je dat gewoon op de grond doet. Dus dat is even zoeken en verder was het eigenlijk wel prima. Ik denk ook dat het wel in coronatijd misschien ontstaan is dat mensen graag naar buiten gaan. Want dat was eigenlijk je enige optie. Keurig! Is Pilates voor iedereen weggelegd? Mijn man zou het niet kunnen. Die is niet zo van de balans. Ik denk dat hij vrij snel in het water valt.